Griekenland, Perzië en Mede, Rome. Altijd gaat op het wakonu kondre na lokto. Dat unu tranga yesi, daar maar pot de voet aan bodem. Unu en de slaaf die de trama. Maar nou na alaste ken, toen de laatste day, gado tak draai kom baka na mi. Draai kom baka na de wet voor gado. Dat na belangrijk zijn nou zou opbouwen in de laatste day. Lees go door. Die zitten daar schild voor je jeppie. En die zitten daar horen voor je granny. En dem sa feni je vijand die dat leeman die je. Of vind de vijand die tak de man aan leeman. Suma na de vijand die voelen. Dat nou een vraag wat suma na de vijand die voelen. Want soms we denken na Johnny zei tami zei rijden op de pokoe game. Of na Roy tapa uku. Of Roy fu baka passi. Roy nou vijand die. Amara vijand die voor je eigen people. Maar je echte vijand die gaat op de in een Bijbel. Kim Psalm 83. Bring it out! Kim Psalm 83. Om sorry dat gado. Zo dat de man dat mij vijand die. Maar altijd uteranga yesi. We want de boenen of vijand die. De plaka mij dat ja, we willen geen discriminatie meer. We willen eenheid. Dat want dat gewoon mocht zien naar de trafolle. We want troon naar Japanese. We want troon naar Sneezy. Ja toch? Maar we lopen ze bijvoorbeeld in Latour. We lopen ze in Rango. We lopen ze van Coroni. We lopen ze van Para. In lobby serve fossi dan passion loop wat trasma. E final lobby die serve maar loop trasma. Begrijp je? Lees saya. Abuku voor Psalm 83 vers 2. Notantiri o gado. Gado notantiri, dus na begi fu Salomon. Of na David. Lees. No hoor you vrede. En notapi o gado. Because you luku, you vijand die make jugu jugu. Gado e proteïna bij, want dan kom je vijand die je met jugu jugu. Gado a vijand die ook toe. Lees. En dem suma, is no lobby you, be opo dem hede. Yes, masa no loop gado, de opo de hede. Lees. They be take konirai against you people. Je take konirai against you people. Isa sana konirai mi brother. Weet je wat konirai is? Snap sana konirai? Adviezen, maar een slechte adviezen voor onderdruk en volk voor gado. De man counsel, die man takru denki, de man kom akanda dan wan takru praxeer, tak even ook. Vernietig gaan volk disi. Want de disi na de chief gado. Uno lop gado, maar uno maar nak gado. Dat zou wel nak, de chief gado nak no. Je begrijpt? Lees. They be take konirai against you people. They be rai against you kibiriwang. De kibiriwang gado na uno. Uno blaka man nga ingira de kibiriwang gado. Daarom te ma abif kiyama disi. Fu you no sap tak you na wan gado tap bro tapu. Bring it out! De gado abif te ku presi bakale gado tap bro tapu. Je begrijpt? You moest jari sere bakale kwa prinses fu gado. That's Je right! begrijpt? Maar grota puna lady asana omdat grota puna you vijand is zus. Grota puna you vijand mi brada. Im lu kuansani. Oku sai kwa radio no. Sale blaka boy sin. Ai mo suta boy kiri mo set drugs. Radio ai kwa. Radio ai kom. Maar nooit meer wat die staan is in van kiri brada. En dan ook qua radio ook toe. Maar uno de mij kare op cultuur. Is our culture voor sing van Kirus Refi. En radio werken mee, radio 10, SRF, alle die werken mee. Dat wordt een groot apuna lop je zus. Je begrijpt? Lees. They be take konirai against you people. And they be rai against you kibiriwang. They be taki. Zal je taki? They be taki. Come and make we cut them puro voor de wanazi. Hoe vernietigd ding? Make them de een nazi moro. Lukuja. Van de man vernietigd ding. De man te kuja, vanaf Jeruzalem ja. Ja. Israël, Judea. De man vernietigd hoe lo nou baka. Hoe lo we gewoon in West-Afrika. Hoe lo we via Egypte naar Ethiopië de president komt. Hier in West-Afrika. En daar nog zei de man. De man dacht oké. Of kies denk je ook op zeer denk ko ala sei grota. Ala sei grota ko zeer denk. Met de denk tak hey mina sana man. Trouwens, ik ben Guyanese. Ik ben van Jamaica. Ik ben van Trinidad. Ik ben van Amerika. Je know sap moro dat je na asem volk. Dat trabara vira i. Dat de man doen. En nou, ik ben een Surinamer. We hebben rechten in Suriname. Wij zijn geen Surinamers. We zijn Israëlieten. We leven in Suriname. Maar dat hier zijn we in ballingschap. Want God zijn ook in ballingschap doen we hoorde in Jeruzalem naar Judea. Dan moet ik akkoorderen voor je speak je puro, omdat in de Libië volgens de richtlijnen van akkoorderen samitief. Je begrijpt? Zou dat je nou straffen ook. Maar in een straffen nou, dan weet mij leren, je mag vrij zijn, je bent vrij. In straffen, eigenlijk de school doet je maar sroto. Amans doe je na straffen, dan moet ik samen met een fout boy min op de moro, in kenki. Maar nou zeg je, dan mag ik straffen, dan ik kop ik bij me go kopi baka. Tu strafu na koki sisrefi. Ai brucho kono. Na koki sisrefi. Na strafu de brucho arpo ito. Lees. They be taki. Come and make we cut them puro voor de wanazi. You know the one Nazi moro? So that them no some member than them for Israel moro. So de uno membre moro?
Dat wat ik heb me actie wie bij je. Wat ga je me zeggen? Soort volk naar je, heb me actie. Huh? Krio, je ziet? Het hangt ook. Want je neemt me aan Israël, maar ik ben een Israëli. Dat wat ik aan jou hoor. Begrijp je dus? Als je niet hoor, omdat je denk je aan Israël moro. Te je Israëli denk naar de massa dat je nu Hamas naar Gaza. Nee, wij zijn de Israëlieten. Wij zijn de nakomelingen van Abraham, Isaac en Jacob. De massa dape zijn Israëliërs. Die mannen zijn bewoners van de staat Israël. Die is gesticht in 1948. That's right. Maar Israël is meer een volk voordat het een plaats is. Israël is een volk. Wanneer God praat over Jeruzalem, praat hij over de 12 stammen van Israël. Take it out. Volk. Dan pas aan mij tak abra akkoord. Oko dape, 1948. Nou af de koni rai voor de man de dape. Voor te kwatra man, let van jou Jesus, dan was maar tek je ID card. Daar go bank tak ai mina, wat is je naam? Daphne. Ja, maar ik wou bank tak, ik ben Daphne, ik kom 10.000 halen. Dat de man doen aan uno. De man tek uneng, dat te uno naar de chief kado. Je begrijpt? Hier heeft Joden Safana. Joden Safana. Joden Safana. Nou, we beginnen ook te de man vertellen. Dat na de man below ik moet naar Portugal en naar Spanje tijdens de Inquisitie. Tijdens de Inquisitie, de Joden zijn maar bekend dat we blakken minangayu, abakule voor minangayu. Dat de man zijn ook naar St. Thomas Fossi. Dat de man zijn Columbus na San de Barafuja in Zuid-Amerika. Je begrijpt? Maar kan dat niet? Dat de man moet trouwen naar Afrika ook toe, Chakonja. Joden zijn zwarte mensen. Weet je dat? Echte Joden zijn de zwarte mensen die je vandaag ziet. We zelf noemen Creolen en dat. Begrijp je? Wij zijn de Joden van de Bijbel. Die man kon naar Joden van naar 115 plantages de man bij Abi. Dat was de man bij afslaven. Hij mi brada, hij gaat op. Is dat zo je leert dus maar voedja. Sumana unu volgens de Bijbel. Want if me actie nou sumana you, zei het hij mi. Zot volk naar je. Ah? Bosland Creole, je ziet? Zie je wat ik zeg? Unu, ala jij gersi, wat was zijn kleur. Ja toch? Maar tem aksa man jada, maar tak ena Creole, maar jou tak ena Niger, you na Bosland Creole. Maar unu na zelfs ma, je sa confusion. Dat wat tak de feati voor doen san na unu. Pede man kotupuru, de man giwa man disi, dat man leru de sansa de man leru, je ben Bosland Creole. Je ben Creole, je ben Stas Creole, je ben Niger. Lees apis jabaka. O sorry sa de man doen na unu met tide de we kadu srep ala de neda. Lees. Psalm 83 vers 5. De metaki. Kom en make we koti den poer voor de one nazi. Hoe kota volk die spoor voor de one nazi. Daarom de man seruk motoja. In ala kondre de man seruk gora. Ala kondre peigo je kiswan traning. Minaf Guyana, minaf Trinidad, minaf Fancy man. Je volk, ala kondre peigo je pon traning. En te die serena ook terug. Maar praat in bijna 7 stammen. Paraman, Koronman, Kauna Ningre, Mawina man, mina Jukabia, Sama Kabia. Je begrijpt? De man praat ook constant maar una semsma. Uno na semsma, lazy. So dati, dem no sa membre na nem fu Israel moro. So dat is sang? So dati, dem no sa membre dan nem fu Israel moro. Je ziet, une membre aan Israël moro tak una Israël. Toen je Israël, dan we begi Gaza, gigi Palestina na Israël. Maar uno na Israël, ala de 12 stammen of Israël, de in de kondre pou slaaf. De ina vloek ook toe. En ik zeg tegen dat zomaar naar de vijand toe. Voor ze weer komt, dan ben ik dus maar zomaar naar de vijand volgens de Bijbel. Want God ook uw vijand. Want soms na ina passie per je tang, a buurman yang am sawa san tayde denk aan mijn vijand. Daarom je ziet, je moet dat plek complex krijgen. Je doet een vetang ausrif. Je brandt dat kwasa niet op sama. Te wan blak aan mijn bijgom. Je zomaar idee kan bayago. Je wan blak aan mijn bijgom, brother. Tanke iji voor de kabaye. Yes. Ata kara voor de payon kom. Na sutu an blaka masa ko ina machari. Je begrijpt? Maar uno way bij go tak. If we mat dis mit up, if we ta tapu mit up. Je begrijpt? We bij goni fukira masa gershu. Fukira brada few. Je begrijpt toch? Uno na ina sta volk zijn vernietigen iji volk. We ondermijnen iji volk. Daarom sang. Ala de brasa is in een parsja. Sa dan een vrouw in zo alau tro. Dat na sterke gezinnen ja bif begin voor kinky volk. Bring it out. Maar if mesrip na nga Joni, Marsha, Sandy,
Meneer, bon wat er aan nazi. Pot mi Siri alasei. Uno heilig Siri uno abilek manengere. Uno kapot Siri in alasani. Siri say abi. Trouwen een vrouw, pot je Siri dat je met de chief grokong volgens de wet voor gado. That's right. Dan pas de mo respectu. Maar te weer op broek onder op bellen tapa straat is boko. De man respectu. No. No man is vrede de gangster fu. No man is vrede de man. Want dat de man na product fu amandisi. Ala de mij bribi Jezus ja. Maar amandisi ano Jezus. Ilu kude rapper, zij sing van de de bra. Ala de wera amandis na deneki. Ja toch? If de van een kruis, nou weet man, je Jezus aan ala de maketi. A rosa krans, je volgt? Dat toch dat je nou een product voelt, ça de man creëren. Zij bij dat. Because they be taking right makandra na ngawa mofo. Aha. They be come makandra against you. Aha. Dat tenti fu Edom. Attentief voor Edom, zo wij denken dat Edom. Want nou maar ik kan referatief uno volgens lijst. Zo wij denken dat Edom. Edom betekent rood. Denk je om volk, dat wat kan je nou zo dat ik hoor. De blanke. A Bijbel kan de man Edom. Esau, de man nou nummer 1 vijand. That's Want right. de man doet als aan die snang als transatlantische slavernij. Zeg je wat ik? Maar zijn het al die blanken of zijn het de leiders die naar Egypte zijn gegaan en hoeven symbolen dat Aha. de muren en naar de piramides? Wat zijn we kate? Ik ga doen het deel naar individueel. Maar naar volk kan mij deel. Daarom, if we de, wan voor zo doen, aan mij straffen hier volk. Die kollateral is Oude Testament. Wans wij voeren, aan mij keer bijna 30 de soep. Omdat mina nga yuna brada, mim check me brada, you check me. Une do individueel maar grota puleru no tak mina mier. De mi met mi money mi espanga tra blakama. Daarom de political leiders se koru toch. Amas don da pe mane den ke volk. Maar if meneer Santoki president don, ama je pe volk da je krutu. Ino ma krutu e fon yan panisi e fon yan panisi. E fon Hindustani e fon Hindustani. Im krutu te ablakama no yep you. That's right. Want amana you brada, ama yep you. Je begrijpt? Nummer 2 vijand, lees het. Them tenti fu Edom. De tijd voor Edom, dat een wet man hij vijanti. Gado karama je vijanti. No, no, de. Gado no tak fu fetang agoni agasa. Fawe fet no, spiritueel. O hora wet baka. Absterke gesene baka. Stop nya de sansa gado takono mahnya. Want no mahnya aku sara krab. Zolang we nya de sana no mandoro a godly level so bede. No mande a princess sai bede. Een princess ne nya onrein sani sus. Een kono ne nya onrein sani mi brada. Je begrijpt? Maar grondtapu, je mag voeden ze ruang aan rommel. Met je verstaan om aan krisap dat je na godliness. Je begrijpt? Lees. Na dem Ismaelit Suma. Ismaëliet, Suma ik denk dat Ismaël. Je moest de Arabier. Want voor zijn slavernij, dan had je Sub-Saharan slave trade. Hier van dat, mijn brada. Sub-Sahara slavenhandel. Had je over dat soort vis. Hier van dat, mijn brada. Volgens de wet man te kunu. Dat de Arabier de slaven in Afrika ba. De maar dat begint in 5e eeuw is slaaf in Afrika. Je begrijpt? De man slaaf hoe lang amoro de wet masrik. Pa asani voor de Arabier. Of adi na flyer toch? Pa flyer. Op een flyer even zus. Kijk. Kijk eens, dit zijn de Arabieren. Hoe jij nou? De Arabieren. De man dat schreef, potu in slavernij. Vos de wet man potu in slavernij. En bakala de man, je hebt de wet man, zeer unugi wet man, charu kona seidis ook toe. Daarom om ik kon er in Afrika te deden een moslim. Maar dat is maar voor u, voor jullie, maar voor niet te gieten, iemand voor plek ik de maar religie. Ook toe a christendom missa. A christendom nanga, hoe na de maar be kiri if you no teken. De maar be bro na, de maar be bro wan ingi leider. Amano wan teka kruis, de maar pota mata brandstapel, de maar bro mama. Wij zie kerkie de tide de. Na bron de maar be bron des maar voor tron christen. Maar dat christen ano de chimkado. Je begrijpt? Lees aan de derde vijand. Moab, zo ik denk dat Moab. Als Nezi zou ik gewoon omus Nezi hier deed. Een master heeft potu in slaaf. Is een Chinese muur? Uno bouwen dat pelek slaaf. That's right. China de mij karu kunlun. Ik val de mij karu kafria. China de mij karu kunlun. Alla kondre de mij karu waning. China na kunlun de mij karu. Uno bouwen Chinese muur.
Amana nummer 3 vijand voor ons gado leruja. Lees go door. Nanga dem Hagrid Suma. De Hagrid dat de Egyptenaren. Want dat is voor zo bij die slavernij ook toe. Lees. Gebal Amon. Aha. Nanga dem Amalek. Amalek. Dat de man voor Lucky Store. Joden Safana. Jerusalem Bazaar. De man zei dat de na duty de day. De man na Amalek. De man in Edom ook toe. Maar gado put de man apart. Want dat gado op een speciaal atibron op de man dat. Bring it on! Want dat de man teka identiteit voor UNO. Dat de na de team Israël. Je begrijpt? Gado op een speciaal atibron voor paai de man atibaka. Tjare Ako voor Kwadoro! Saul in het Oude Testament. Gado weet dat Kirje Amalek. Maar ako uno voor nog arki Saul hoort de na libi. En die de man trouw een probleem die UNO. Tewe bij pangistof. Na de man tewe bij pangistof toch. Na de man go bij stof pangistof. Na de man sap. Zij lobby. De man onderzoek zij lobby bak. Na de man hori bezig. Jerusalem Bazaar. No Libanon Store. Lees je. Philistia. Filistia na de Palestijn zou we begin tak free Palestine. Maar de man dat schrijft nou enemy. Want in Palestina ja blakke man. Zou de Palestijnen onderdrukt. De eerste vrouw zou een plegen een bomaanslag die Palestina tegen Israël. Nou, blakke vrouw is op dat. Dat Yasser Arafat potas maar hoofd aan politiek corrupteren. Je begrijpt? Ja, die lees wel. Philistia. Nanga dem Suma disi libina in Tyrus. Tyrus. Om even te spelen in Afrika. Wanga de man anasem. De man. What is a nation? Nation is men leading by example.